helemaal dik en opgezwollen en rood. Zo simpel. Het voelt echt super raar ofzo. Het is echt zo onbeschrijfelijk. En nu ga ik even buiten kijken, want Ed heeft gisteren de schutting in brand gestoken. Zo, heb het. Ik had het vandaag toch anders moeten doen. Ik had toch minder dit of meer dit of minder dat moeten doen. Oh, ik zal zo helpen. Hoi, je kijkt naar een nieuwe weekvlog. En wij gaan lekker een stukje wandelen. En ik dacht, ik ga deze dame een keer in de draagzak doen. Want voordat je het weet is ze ineens 3. En dan kan ze nooit meer in een draagzak. En dan kan ik nooit meer een kind in mijn draagzak doen. Dus, ik dacht, Bobby, jij bent een gelukkige. Ze heeft een mutsje op, want het is lekker weer. We hebben Charlie hierin gedaan. Het is echt zo heerlijk. Lekkere meid. Zielig ook. Het was wel maar van hele korte duur, want ze waren eigenlijk te moe. En de zon was best wel fel. En toen dachten we, nou, gaan we maar naar huis. Toen hebben ze op bed gelegd en nu zijn ze alweer wakker, hè? Hier, nu ben je alweer wakker. Maar Charlie, die is wel goed gemutst vandaag, hè, dame? Ja. Mocht je denken van, waar is Ramos dan? Die is vandaag weer eens een keer naar mijn ouders. We hebben de keuze gemaakt dat hij... weer met, nou ja, met afstand in die zin, hij mag naar mijn ouders zonder te kussen en te knuffelen, et cetera. Mm. Wij dachten van, nou ja, als kindje naar het kinderdagverblijf mogen, ja, dan kunnen ze ook naar mijn, kan hij ook naar mijn ouders toe. Want dat is eigenlijk, denk ik, minder gevaarlijk dan een vol kinderdagverblijf met heel veel kinderen en juffen. Dus, ik vind het wel lekker. Het is voor hem ook heel erg fijn om heel even weg te zijn. En voor ons is het ook wel heel fijn om eventjes, nou ja, gewoon even één minder. Nu even lekker de boel een beetje opruimen hier binnen en buiten. En dan gaan we zo eten. Ik ga opwarmen, want we hadden nog over van gisteren. Dus het was lekker makkelijk. Pastatje gaan we eten. En vanavond is er weer een persconferentie. Dus ik ben heel erg benieuwd. Zoals ik het een beetje al heb begrepen, gaan er weer nieuwe versoepelingen komen in de maatregelen. Als jullie dit kijken, dan is het alweer een week geleden. Dus dan weten jullie het allemaal al. Bijna een week dan. Maar ik nu nog niet, dus ik ben wel heel erg benieuwd wat ze gaan zeggen en hoe het er allemaal uit gaat zien. Ja, spannend wel ergens. Volgende stappen zetten. En daarover hebben we vandaag een aantal besluiten genomen. Zo, en toen was het alweer. Ik ben het met de dagen er wel heel erg. Donderdagmiddag is het. Het is 4:30, we hebben de hele dag gewerkt. En nu heb ik me net aangekleed en ga ik straks lekker op pad. Dat vertel ik zo meteen wel. Maar ik dacht, ik ga eventjes jullie vragen of jullie misschien nog tips hebben voor mij. Want ik ben dus sinds een week aan het smeren met deze op mijn ja, keizersnede wond. We zijn nu een jaar verder en het is echt nog steeds gewoon... ja... helemaal dik en opgezwollen en rood en het is gewoon niet mooi geheeld, hè. Het is gewoon, ja, ik denk gewoon echt na een jaar dat het er echt beter uit had moeten zien. En ik heb er ook nog best wel veel last van. Maar goed, het is nu niet helemaal de periode om daar echt een specialist voor te gaan opzoeken, denk ik. Hij staat niet scherp. Dus ik ben sinds een week begonnen met 2 keer per dag dit smeren. Deze is van Bio Oil. Het is niet gefronst of zo trouwens, hè. Dit is gewoon, ik had het in de kast liggen. Van toen ik zwanger was van Bobby en Charlie. Want ik wilde mijn buik elke dag insmeren. Niet gedaan. Gelukkig achteraf ook geen strié gekregen. Streamen. Maar goed, in ieder geval nu dus wel dit aan het gebruiken. Want het staat erop dat het helpt bij de tekens. Maar ik dacht, misschien hebben jullie ook nog een goede tip voor mij. Van iets waarvan je denkt, dit werkt. Graag. Want het is echt, het is gewoon helemaal rood. Ed zegt tegen mij, ja, je moet het laten zien. Want dan weten mensen ook hoe het eruit ziet. En dat is ook wel weer een soort van voor andere vrouwen fijn om te zien misschien. Alleen, ja, dat gaat me gewoon net iets te ver. Dat zit echt helemaal bij mijn dingen. Dat ga ik niet laten zien. Hoezo? Zit het er boven? Ja. Nee, sorry. Ik vind dat te intiem. Ik ga het niet laten zien. Nee. Maar goed. Hé, dametjes. Ga lekker naar beneden, meiden. We gaan lekker naar beneden. Even eten maken. Lekker eten maken. Ed is lekker bloemkoolrijst aan het maken. En dat doet hij gewoon heel simpel. Bloemkool raspen en dat wordt dan bloemkoolrijst.
Dat eten we lekker met uitjes en echte worteltjes. Ik zal het zo meteen even uitgebreid laten zien. Ik heb ondertussen voor Bobby en Charlie eten erin gedaan. En dat is aardappeltjes met courgette en tomaat. We zijn lekker samen aan het kokerellen met z'n tweeën. Wat doe jij daar in je mond? Ie, dat is niet lekker voor jou in ieder geval. Dametje. Alles doen ze in de mond. Echt letterlijk alles gewoon wat ze tegenkomen. En hier is ook een dametje aan het spelen. En Ramos is ondertussen ook weer thuis. Ja, nou, we zijn er klaar voor hoor. Ik ben benieuwd, vind je het lekker, Ramos? Ja. Het ziet er ook wel, oh ja, slabber nog. Het ziet er ook wel heel lekker uit. Eet smakelijk. Ik zal eventjes het recept vertellen. Wat ik heb gedaan is een uitje en een knoflook fruit in olijfolie. Daar heb ik de gehakt doorheen gedaan. In die tussentijd heb ik alle groenten gesneden. En ik heb wortels erin zitten, dopetjes, die hoef je natuurlijk niet te snijden. Wat? Jezus, wat is dit een saai verhaal? Ik heb een... Sorry. Oké, zo verder. Kimberly wil het heel graag zelf vertellen. Nee, maar je bent echt een heel saai verhaal aan het vertellen. Het is echt heel lekker, het is eigenlijk een heel rooskleurig recept. Nou, dan vertel ik het wel. Het is bloemkool, geraspt. En stukjes gewoon bloemkool erin. Ed heeft hem, wat zei hij nou, uitje gefruit. Knoflook erbij gedaan. Er zitten doperwten in. Er zitten wortelen in. Heel veel kruiden. Ja. Wil jij nog iets toevoegen? Ik denk dat je het super goed hebt verteld. Okay. Ik denk dat iedereen het een heel boeiend verhaal vindt. Zo, dit is echt zo super raar. Ik zit in een leenauto. Want onze auto was natuurlijk, er was tegenaan gebotst en heel de achterkant lag uit elkaar. Dus ik zit nu in een leenauto en ik ga onderweg naar Tilburg. Echt een beetje raar of zo, want het is echt al zo lang geleden dat ik iets heb gedaan. En nu heb ik dus met twee vriendinnen afgesproken. Even kijken, ik ga eerst even die blazer uitzetten, want het is hier heel warm. Ik heb dus met twee vriendinnen afgesproken en we gaan, ja, zeg maar een soort van coronaproof met een grote afstand met elkaar eventjes wat drinken. Dus ik heb lekker een koffietje zelf gemaakt. Die heb ik hier, deze thermosbeker. En ik heb een klein flesje wijn meegenomen en water en zo. En dan ja, gaan we dus met z'n drieën gezellig kletsen. Ik heb echt heel veel zin in. Ik had daar straks een mail gestuurd naar onze maillijst. Ik zal de link trouwens even hieronder zetten mocht je het leuk vinden om met me mee te kijken. En een mail van mij te ontvangen regelmatig. Wekelijks een paar keer. Goed, in ieder geval schreef ik ook naar die maillijst van het is bijna raar of zo. Ik heb een soort van kriebel in mijn buik omdat ik het zo leuk vind. En aan de andere kant denk ik dan kan dat wel en is dat wel oké en moet ik dat doen? Maar ja, we gaan een rustige plek opzoeken waar we niemand in de weg zitten en gewoon, ja, gewoon kunnen kletsen even. Dus dat is echt heel fijn. Dat ga ik lekker nu doen. Ja, en ik ga even kijken of ik deze auto kan besturen, maar vast wel. Het zal nooit heel moeilijk zijn. Nou, ik heb geparkeerd. Ik ga nu naar mijn vriendinnetje toe. Het voelt echt super raar of zo. Het is echt zo onbeschrijfelijk. Zo. Ik kan wel merken dat het hier al veel drukker is dan dat het bij ons in Waalwijk is. Het is vandaag vrijdag en ik ga lekker werken. Ik heb mezelf een beetje opgekalefaterd. Sapje. Na een badjas krijgen. Ik ga lekker sapje drinken en even een paar uurtjes werken zometeen. Best wel zin in, vind ik altijd heel fijn. En dan is het daarna gewoon weekend. Dus ja, vanmiddag gaan Ramos en ik lekker iets bakken. En nu ga ik even buiten kijken, want Ed heeft gisteren de schutting in de brand gestoken. Echt iets voor hem. Hij was dus buiten weer met de barbecue lekker in zijn eentje een vuurtje aan het stoken. En toen vloog de schutting in de fik. Meneer heeft een uur met een tuinslang staan blussen. Dit is helemaal verbrand. Dit is helemaal verbrand. En hier is de schutting dus helemaal verbrand.
echt hier binnen, maar dat kan je nou niet zien. Oh nee, dit is niks, maar echt. Serieus. Ik ben op het werk en ik film echt bijna nooit als ik op kantoor ben, omdat ik dan nooit goed weet wat ik moet vertellen ofzo. Omdat ik altijd denk dat jullie dit helemaal niet interessant vinden. Maar in ieder geval, ik dacht laat ik toch heel even een keertje de camera erbij pakken. Ik ben nu mails aan het beantwoorden. Daar start ik vandaag de dag mee en dan heb ik om 10 uur heb ik een koffiedate. Dat doen we altijd 1 keer in de week met New Fit Mama. En dan ga ik lekker de week bespreken en het weekend bespreken. En er is heel veel ruimte voor tips en voor vragen. Dan ga ik verder met de mail. Dan moeten we nog een klein beetje social media doen. En dan moeten we nog wat pagina's checken voor onze website die binnenkort online komen. En dan ga ik alweer naar huis. Want vandaag werk ik maar een halve dag. Dus dat is een beetje mijn dag. En ik dacht misschien vinden jullie dat toch wel enigszins een beetje interessant om te horen. Dus dan weet je het nu. Ik ben weer thuis. En ik ga even deze dame op bed leggen. Oh, net lekker gegeten. Ik had dus geen eten meegenomen. Het is inmiddels 3 uur. Maar ik moest iets langer werken dan ik eigenlijk had gepland. Dus ik had super veel trek. Net even lekker een yoghurtje gegeten met banaan en alles erin. Want er lag geen boterham uit. Dus, ja, dus ik voel me weer soort van helemaal herboren. Want ik had net zoveel trek dat ik er helemaal een beetje dizzy van was. Maar goed, in ieder geval, deze dames die ga ik even verschonen. En dan gaan ze lekker slapen. He? Met je rode toetje. Toen was het alweer 5 uur. Het bakken is niet meer gelukt, helaas. Want er kwam wat tussendoor met werk, et cetera. Dus dames en ik gaan een andere keer maar gewoon eventjes een taart bakken. Misschien dit weekend nog. In ieder geval is het wel al bijna etenstijd. Dus ja, we gaan zo meteen lekker eten. We gaan een beetje soort van snel door de tijd heen ineens. Ik ben aan het neuzen, want hier staat 1 heel groot cadeau. En dit heeft Ed voor mij besteld voor moederdag. En ik ben zo benieuwd wat hierin zit. Maar nu moet ik dus nog 2 dagen wachten. Wat is het, Ed? Heb jij sleutels? Nee, die heb ik niet. Oh, nou is maar goed dat ik daar vragen dan. Wij gaan een rondje wandelen. Weet je wat ik heb gedaan? Nou? Ik heb een stikkertje op de deur geplakt met... Een doos mag je voor de deur zetten, want er komt nog koffie. Anders oh, er komt koffie! We hebben gewoon echt een probleem. Ja, inderdaad. Het is 25 graden buiten en een kind loopt in zijn winterjas. Maar goed. Ik loop hier met een tijg. Ja, ik ben de tijg. Een handenpanter. De tijg. Je linker fetus. Oh. Goedemorgen, het is vandaag zaterdag. En Ed is net vertrokken, die gaat vandaag naar zijn ouders, dus die is de hele dag weg. Dus ik ben alleen met de kindjes. En ja, het is nu 9:50 en ik ga lekker een workout doen. Op zaterdag is er altijd een live workout bij New Fit Mama. En live workout, ja. Dus die ga ik lekker meedoen. Ik heb een matje al klaar liggen. En vandaag ga ik het, ik ben best wel donker, even kijken. Ja, zo beter. En vandaag ga ik lekker een beetje rustig aandoen, een soort van, met de kindjes. Een beetje buiten spelen in de tuin, een beetje opruimen en gewoon redelijk chill, maar wel gewoon fijn. Dus ja, dat eigenlijk. Ik ga nu eerst lekker starten met een, volgens mij een BBB-workout uit mijn hoofd. Ik ga niet filmen trouwens, want anders dan zitten jullie elke zaterdagochtend daarnaar te kijken, want ik doe eigenlijk elke zaterdagochtend wel een workout. Dan zie je altijd hetzelfde. Maar goed, ik ben heel benieuwd vandaag. Ja, de ene dag gaat alleen met 3 kindjes gewoon prima. En de andere dag vind ik het best wel een opgave. Dus we gaan het zien. Het is dus lekker weer, dus ik heb ook mijn bikini maar lekker aangedaan. Zodat we nog even in de tuin kunnen gaan zitten en liggen straks. Nu zijn net de boodschappen bezorgd. Alleen is het wel zo dat ik dus vorige week die bestelling had geplaatst. Maar ik nog zeg maar een soort van herbestelling zou moeten doen of wijzigen. Alleen ik was dus te laat. Dus ik weet god niet wat we hebben en of we wel genoeg hebben. Zo, het is inmiddels 4:30 of 4:45 volgens mij al. Ja, bijna 4:45. Het is een hectische dag hier. De kindjes die vragen nogal wat aandacht en ik ben in mijn eentje, dus dan is het best wel hectisch. Nu ben ik aan het koken en ik maak lekker een macaroni voor de kindjes. Dus ik ben spaghetti saus aan het maken, of pasta saus eigenlijk, tomaat. Ik zal hem zo even laten zien, maar het is gewoon de welbekende.
En voor mezelf maak ik dan wraps omdat ik natuurlijk geen tomatensaus ga eten. Maar ik vind deze altijd zo makkelijk om te maken dat ik dacht ik doe hem nu ook. En dan heb ik meteen weer wat voor in de vriezer voor ergens door de week. Wat erin zit, ja er zit de courgette in maar die had ik over. Dus ik dacht zonder om weg te gooien, ik gooi het er gewoon bij. Heel veel tomaten. Er zit ui in, knoflook en wortel. En dat was het volgens mij. Ja, dat was het. En ik ga nu de kruiden eraan toevoegen. En dan pak ik gewoon lekker wat verschillende dingen. Oregano. Italiaanse kruiden kunnen erin. Peper kan erin. En een beetje currypoeder. En het eten is klaar. Voor de kindjes dus dit gemaakt. Gewoon lekker simpel. En ik heb nog een hele pan over. Dus dat is fijn. Voor mezelf heb ik dit gemaakt. Gewoon een wrap. Met alles wat ik had. Ja, je hebt honger zeker. Hè? Je hebt honger zeker. Ik heb zeker ook. Ja, nou dan gaan wij lekker eten. Ze gaat het afpikken van je, Bobby. Kijk, haar best doen. Wat ga je doen? Je gaat dat. Laat je zus oppakken. Zo, hebben ze. Oké, de kindjes liggen in bed. En het is nu 7:30, lekker koffie drinken en dan komt S, die is rond een uurtje of 9 thuis. En ik zat me dus net te bedenken, ik vroeg me eigenlijk af of jullie dit ook hebben. Want ik heb best wel vaak, als ik dan een kindje 's avonds op bed heb liggen, dat ik dan achteraf denk van, kacht, weet je, ik had het vandaag toch anders moeten doen. Ik had toch minder dit of minder dat moeten doen. En het is heel stom, want dan krijg je een soort van schuldgevoel of zo. Dat ik dan denk van, oké, weet je, ik had het beter zo aan kunnen pakken. Of ik had beter dit kunnen doen. Ik vroeg me eigenlijk af of jullie dat ook hebben. Niet dat het heel heftig is of zo, want ik kan ook wel relativeren. Dat ik weet van, ja, dat is makkelijk praten achteraf. En dit was de situatie, dus je had het ook gewoon niet anders kunnen doen. Dus het is niet dat ik daar echt mee zit of zo. Maar ik bedenk me dat wel of zo, s'avonds zou keren. Ik vroeg gewoon af of jullie dit ook hebben. Echt zo'n moederding, denk ik. Want Ed heeft daar echt totaal geen last van, volgens mij. In ieder geval, kijk ik nu al uit naar morgen. Want morgen is natuurlijk moederdag. En dan hoef ik een soort van niks te doen, zegt Ed. Maar goed, je weet gewoon dat dat natuurlijk nooit het geval gaat zijn. Maar ik kan wel lekker even uitslapen een beetje. Lekker chillen. En ik krijg natuurlijk dat hele grote cadeau wat jullie hebben gezien. En ik dacht, misschien is het wel een Dyson stofzuiger. Maar ja goed, bij de bijenkorf denk ik niet dat hij een Dyson stofzuiger is gekocht. Oké, we gaan het zien morgen. Ik ben echt heel benieuwd, want het is een heel groot pakket. Dus het zal wel geen tas zijn. Want een tas, juf, weet je, daar hoef je niet zo'n pakket voor te sturen. Maar ja, bij de bijenkorf, wat koop je nou zo groot? Geen idee. Dus ik ben helemaal benieuwd naar morgen. Hallo, het is inmiddels zaterdagavond. Morgen is het moederdag. En ik heb een super grote cadeau gekocht. Check. Maar ik heb nog niet eerder tijd gehad om het in te pakken. Dus dat ga ik nu eventjes doen. En ja, het is wel een mooi cadeau. Hans, ik vind het zelf een super mooi cadeau. Ik vertel het tegen mijn maatje vanmiddag. Ik heb een moederdag cadeau gekocht. En het is een stofzuiger. Ik zei, ja, dat heb ik voor haar gekocht. Ze noemen mij altijd chef stofzuiger en onze stofzuiger. Ja goed, dat hebben jullie de vorige keer gezien in zijn ruk. Dus ik denk, ik koop een stofzuiger. Toen zei hij, ja, Ed jongen, dat kan je toch gewoon niet maken. Je koopt toch niet een stofzuiger op voor moederdag. Dat is toch, dat kan toch gewoon niet. Toen later dacht ik in de auto terug naar huis. Toen dacht ik, ja, misschien is het ook wel een beetje een soort van, ja, ik weet niet. Misschien niet zo'n heel leuk cadeau eigenlijk. Maar ik dacht, ja, het is wel praktisch. En uiteraard is het niet het enige wat ik... Want god, ik heb nog een aantal kleine leuke dingetjes, maar dit is wel het hoofdcadeau. Check. Het mooie is dat het gebaseerd is op jullie advies. Jullie gaven mij de vorige keer allemaal tips, al dan niet, toen we het over chef stofzuigen hadden. Dus ik heb maar goed geluisterd naar jullie. Dus ik denk dat ze er heel blij mee is. Ja, jouw cadeau is gewoon ingepakt. Ja, ik dacht eigenlijk dat je een stofzuiger had gekocht. Nee, dat heb ik niet gedaan. Dat had ik toevallig al straks gezegd. Alleen, dat heb je niet bij de bijenkorf besteld. Dus ik denk dat je gewoon
drie Chanel tops hebt gekocht in drie verschillende kleuren. Want anders dan, ja. Dan mis je dat niet. Precies. Nou, ik denk echt... anders zou de doos niet zo groot zijn, daarom. Ik denk dat je hier heel blij mee gaat zijn. Ja? Ik ben ervan overtuigd. Maar ik zeg... Kijk nou gezellig. Lekker hè? Ja, leuk. Maar ik ga niks meer vragen, want ik ken jou. Dan verraad je jezelf. Dus ja, precies. Ik zeg bewust niks meer. Nee. Dus je moet... Ik heb net dus ook wat beelden geschoten, dus moet je niet terugkijken. Nee, dat doe ik niet. Ik ben niet zo. Doe je jij zou dat ik zou wel even terug. Ja, precies. Nee, ik niet. Nee. Even overnieuw. Oké, komt-ie, hè? Ja, dat neem ik mee, hè? Komt-ie aan, hè? Ja, want trouwens heeft geen kleren aan. Zo, simpel. Ik ben hem kwijt ook zo. Ja, dit is echt... Goed gedaan, hè? Ja, heel goed. Heel goed, heel goed, heel goed. I'm a dancer. Je zit je nou te lachen? Nee, niks. Ik ben ook echt aan het filmen. Ja. Top. En terwijl Ed lekker aan het dansen is, lig ik in bed, nog steeds. Het is 11:30. En dit doe ik normaal nooit. Dit doe ik echt nooit. Echt nooit, nooit, nooit. Dus dit is echt perfect. Vanochtend hebben we eventjes ontbijt op. Beneden aan tafel en daarna ben ik weer in bed gaan liggen. En ik ben alvast begonnen met mijn boek die ik heb gekregen. Even laten zien. Deze heb ik gekregen van Kindjes. Nooit meer te druk. Een opgeruimd hoofd in een overvolle wereld. Dus ik ben benieuwd. Het is een bestseller. Het is echt een heel dik boek, zoals je kan zien. Dus ik heb wat te doen in de aankomende tijd. En dat hele grote bijkorfpakket was dus toch een Dyson stofzuiger. Zoals ik gisteren eigenlijk al zei dat ik dat dacht. Hij is nu aan het laden en daarna ga ik lekker stofzuigen vanmiddag. Dus dat ga ik jullie laten zien. Perfect gewoon. Helemaal top. Kan ik mijn rol als af en toe stofzuighuisvrouw ook even een keer vervullen. Want ik stofzuig eigenlijk nooit, dat doet Ed altijd. Dus tot zover mijn moederdag. Ik ga zo meteen aankleden, douchen. Lekker gewoon chill. En vanmiddag komen mijn ouders. Dus dat is fijn. Dat is mijn opa en oma. Dat is jouw opa en oma, ja dat klopt. Dat zijn mijn papa en mama. Dat is allemaal heel ingewikkeld nog. Jongens, ik ben hier altijd zo slecht in. Ik snap niet hoe mensen dit in 10 minuten kunnen doen. Terwijl ik altijd heel erg lang sta te hannesen met zo'n ding. En dan komt er nog niks fatsoenlijks. Het zal aan mij liggen, maar nee, het is echt niet aan mij besteed, dit soort dingen. Pak ik dan te grote plukken of zo? Maar ja, anders krijg je allemaal van die kleine krulletjes. Die wilde ik ook weer niet. Oké, let op. Of doe het niet lang genoeg, dat kan ook. Geen idee. Maar ja. We shall see. Zo, krullen toch nog een soort van gelukt. Deze meisjes die zijn hier lekker aan het spelen met z'n tweeën. Ramos is lekker met zijn auto's aan het spelen. Dus ik ga nog een beetje opruimen. En Ed die is de boodschap aan het halen voor de barbecue. Want we hebben besloten om lekker te gaan barbecue vanmiddag. Kunnen we gewoon op afstand doen met mijn ouders. Want die kunnen dan aan het ene stuk van de tafel zitten en wij aan het andere stuk. Met de kindjes is dat lastig, maar ja, goed, weet je. Als ze naar kinderdagverblijf blijven gaan, kom ik ook in aanraking met oudere, volwassen mensen. Dus ja, nu met mijn ouders dus ook. Dus dat is dan eigenlijk precies hetzelfde. Dus we gaan lekker wakker. Maar eerst even mijn nieuwe stofzuiger uitproberen. Ik laat even zien hoe goed jij kan barbecue, hè? Chef barbecue. Stond hij lekker te hangen zo. Kijk maar uit. Dat is niet meer. Oh, kijk hierboven. Kijk, ja. Zo, en toen was het alweer tijd om lekker mijn pyjama aan te doen. Het is 6:00. We hebben vanmiddag lekker gebarbecued met mijn ouders. Gewoon op tijd gegeten, heel chill. En nu zijn ze net weg. Nu lekker pyjama aandoen. Ik had trouwens wel een trui nog aangedaan hier overheen. Want het was best wel koud ineens geworden. Maar goed. Ja, dat is eigenlijk gewoon lekker chill. Ik ga zo meteen even knutselen nog met Ramos voordat hij gaat slapen. En dan vanavond kindje naar bed. En dan hebben Ed en ik nog even chillavond voordat het werkelijk weer begint morgen. Dus ja. En toen was het ineens maandagmiddag. 2:30.
Gisteravond was ik moe. Toen heb ik even gedoucht. Ben ik heel vroeg gaan slapen. En vanochtend stond ik om 6:15 naast mijn bed op te gaan werken. Dus, ja, dat was eigenlijk een soort van het einde van de vlog. Ik heb vandaag echt al heel veel gedaan. Ik heb een puist op mijn rug. Oh my god. En dit is echt niet normaal. Dat heb ik nooit. Ik zit hier te voelen en ineens voel ik dus echt... Goed, oké. Okay. Ja, dit is de afsluiter van de vlog. Dankjewel voor het kijken. Ik zie jullie volgende week weer. En drop eventjes je tips wat, met betrekking tot het litteken. Want het is, ja, ik zou heel graag jullie tips willen. Dankjewel en tot volgende week.